heerlijk, deze blauwe bessen. Toch blijft deze consumptie in Nederland ver achter vergeleken bij alle andere landen. En dat vind ik eigenlijk best wel gek, want ze zijn hartstikke lekker, maar ook nog eens een keer heel erg gezond. Willy, kun je mij uitleggen hoe groot de blauwe bessenproductie in Nederland nou eigenlijk is? De blauwe bessenproductie in Nederland, Lieselot, is ongeveer een 650 hectare. Waarvan het overgrote deel hier in het Noord-Limburgse. Hey, en hoe worden die blauwe bessen nou geproduceerd? Deze planten zijn in een bed van veen en turf geplant om de natuurlijke situatie na te bootsen. Dan komen ze in april, begin mei in bloei. Daar hebben we de imkers voor uitgenodigd om hun bijen erbij te zetten. Dan worden de bloemen bestoven en dan zie je, dan komen hier de bessen. Blauwe bessen bevatten zoveel voedingswaarde dat je met 1 handje blauwe bessen de dagelijks aanbevolen hoeveelheid fruit binnenkrijgt. Een handje gezond dus. Op zondag 24 juli wordt de Kom op het Veld seizoensdag op deze plantage georganiseerd. Hier kun je zelf ervaren wat een mooi, puur, natuurlijk en gezond product de blauwe bes is. Ze zeggen over de blauwe bessen dat die zo ontzettend gezond zijn. Maar waarom is dat nou eigenlijk? Klopt, de blauwe bes zit boordevol met vitamine A, B en C. Daarnaast heeft het ook heel veel mineralen en spoorelementen, zoals ijzer en magnesium. En wat het leuke van blauwe bessen is, wat het echt uniek maakt, dat zijn de antioxidanten. Op welke verschillende manieren kan ik blauwe bessen nou allemaal eten? Dus je ziet daar weer een hele lekkere smoothie staan. Waarbij ik persoonlijk het lekkerste vind is direct van een boer. Lekker een handjevol, lekker gezond. Wil jij nou ook meer weten over deze lekkere, gezonde blauwe bessen? Kijk dan even op onze Facebookpagina.